Venlo. En om me heen zijn er een heleboel kinder en woonwagens en een circustent. En het is hier vandaag onze beestenboel. Waar bent je? Ik ben Emke Klever, Oebleer. En wat is je hier? Ik werk hier als vrijwilliger en ik geef je de dieren voor. Ik geef je de dieren voor en... Ik geef je de dieren voor en ik verzorg de dieren hier met een paar andere vrijwilligers. Nou, dat klinkt hartstikke leuk. En waar bent je? Ik ben Demi, hothuis en de hokken schoonmaken met een paar vrijwilligers en zo. Nou, dat klinkt allemaal hartstikke leuk. En jij, hoe heet jij? Dat is het, niks. Dat heeft vast heel veel goed werk hier. Jongens, we gaan hier zo meteen even rondkijken met al die kinderen wat hier allemaal te doen is. Wat voor weer gaan. Volgens mij gaat het circus erachter beginnen. En ik wil jij wel eens gaan kallen met de directeur van het circus. Gaat je met? En wat gaan we hier allemaal doen, circusdirecteur? Nou ja, we zitten op de beestenboel en een circus draait natuurlijk altijd om kinderen, een hoop plezier, lachen en dieren. En die hebben we hier. We hebben hier prachtige beesten. En wat zijn een beetje de hoogtepunten van deze circusvoorstelling? Nou, we hebben hier een hele speciale. Dit is Nol, de circushond. En Nol is zwaar gedresseerd. Nol kan in het bijzonder op stoelen zitten. Ik kan het ook even laten zien. Daar gaat hij hoor. Jongens en meisjes, dames en heren, help jullie even mee. Want we gaan even met z'n allen in de handen wrijven. 3, 2, 1. Zet hem op. Ik ben stil. Je kan het. Nee, nog nooit. Maar in een circus horen eigenlijk ook altijd paardjestoes. Hebben we die misschien ook bij onze beestenboel? Ja, natuurlijk. We hebben hier prachtige peertjes. Hier hebben we bijvoorbeeld een echt circuspaardje. En dat wil ontzettend geer voor u een showtje geven. Nou, laten we eens gewoon kijken naar het showtje van het circuspaard. En ik heb begrepen dat we nu gaan kijken naar een toveract met een wortel. Bist je ook benieuwd? Ja. Laten we hem maar eens gauw gaan kijken. Nou, directeur, laat het truc maar eens zien. De truc met de wortel. Daar gaat de heren. Simbad Bissen de Klover. Daar zit, ja. Hij deed het zonder aankondiging. Gewoon spontaan. 3, 2, 1. En weg is wortel. Nou, voetje, applaus voor Simba. Nou, dat was wel heel erg bijzonder. Hebben we misschien nog een act? Een schat spectaculairdere act. We hebben nog een veel spectaculairdere, want ja, dit is natuurlijk het begin. Hè? Dat is het begin. We hebben namelijk een echt circuskonijn. En dat is Snuffy. En Snuffy kan op de achterste puurt lopen. En dan ben ik eens heel erg benieuwd wie dat doet gaat zien. Ja, hij reageert op commando ja. Maar dan moeten we wel met z'n allen doen. Hè? Dus met z'n allen, jongens en beetjes, dan gaan we hier. Hè? 1, 2, 3. Ja! Meneer de directeur, ik zie niet zoveel. Ja, hij is normaal eigenlijk ook niet zoveel publiek gewend. Het circus is 24 uur per dag te bezoeken. En hij geeft meestal one-man shows. Nou, dat was ook weer heel erg bijzonder. Ja. Ik begin zo langzaam maar zeker een beetje te twijfelen aan dat circus van u. Hebben we misschien dan een act wat het dan nog spectaculairder kunt maken, meneer de directeur? Nou ja, we hebben hier wel steeds spectaculairder biersten. Want we hebben, dames en heren, Fred de Fred. Nou jongens en meisjes, laten we dan allemaal gaan kijken naar Retteketet, Fred de Fred. Wat gaat de Fred doen, directeur? Ja, Fred is eigenlijk meteen bezig, want hij helpt echt van circus en hij liet zich dan meteen op de rug. Hartje dat die. Hij heeft er zoveel plezier in. Dames en heren, geef hem een applaus. Fred! Applaus voor Fred!
Zo, dat was spectaculair. Nou, meneer de directeur, heel erg hartelijk bedankt dat Veer bij uw circus Onze Beestenboel mochten komen kijken. Oh, zeker. Maar als ik u een kleine tip mocht geven, ik denk dat je wel nog een beetje vuil aan het oefenen kunt. Maar gaat dat goed komen? Oh jawel, dat gaat helemaal goed komen, want wabi-sabi betekent genieten van het onvolmaakte. En dat genieten we hier enorm van. Want dit zijn allemaal de circusbeesten die hier met plezier heel geer lol willen maken. Nou, dat is een mooie om met af te sleten. Hartstikke bedankt. Weer gewoon nog even weer kijken. Ik sta nu in een van de circuswagens met een aantal kinderen mee heen. We hebben hier even mee staan. Anne-Marijn. En we hebben zich? Shakira. Shakira. En wie hebben we hier staan? Kelly. Kelly, wat is er zo bijzonder hier op deze boerderij? Lammetjes op de fles geven. Lammetjes een fles geven, mag jij dat doen? Ja. En waarom is dat? Die krijgt weinig melk. Van de eigen mama? Ja. En dan mag jij ervoor zorgen? Ja. Dat is wel heel speciaal, hè? En hier naast mij staat... Michelle, Michelle, wat doe jij hier? de ponies en paarden verzorgen. Dan gaan we daar zo meteen naar kijken. We zijn hier de wei ingegaan en hier is een ware kinderboerderij. Michelle, wat is hier zo bijzonder aan deze kinderboerderij? Nou, het is voor iedereen eigenlijk. En dus vooral als ze hier werkt, is het ook heel leuk. Hoeveel dieren zijn hier ongeveer? Ongeveer 100. En wat voor soorten hebben we hier allemaal rondlopen, Moser? Geiten, ezels, hangbok-zwijntjes en peerden en zo verder. Ja, dat zijn er eigenlijk een heleboel, hè? Want ik ga dus met de dieren verzorgen. Wat helpt dat precies in voor dich? Dan moest de beesten verzorgen voor eten en al. En dan moest elke keer kijken naar het water. En dan moest eigenlijk wel laten tot ze gezond blijven. Oké, en zou zich later ook wel gaat met willen gaan doen? Ja, eigenlijk wel, ja. En waarom denk je dat zo leuk? Ik ben met beesten opgegroeid en ja, hier is het ook leuk en dan misschien ga ik hier later ook wel werken. Je op dieren toe? Ja, Dus je bent al helemaal gewend. ja. We zijn bij de Konijnenheuvel, dat is speciaal die voor de konijnen is gemaakt. En hier neven mij zit Marijn. Marijn is hier vrijwilliger. Wie lang is er dan, Marijn? 2 jaar. En wat is nu het speciale wat ze hier als vrijwilliger moest doen? Ja, er moest veel weten van de beesten en goed weten wie dat ze moest verzorgen. En wat komt er allemaal bij kijken bij die verzorging? Ja, soms wassen, keimen, eten geven en schoonmaken, drokken. En wie vindt het om dat hier te doen? Leuk. En wie vaak deed ze dat in de week? 3 keer en de vakantie iedere dag. Ik wens u nog heel veel succes met de verzorging van de konijnen. Nou dames, waarom zijn jullie vandaag naartoe gekomen? Omdat we even weggaan van ons. En die woont hier in de buurt. Ja, mijn tante. En toen dachten we gewoon even lekker een dagje uit. Ja. Wie vindt het hier? Leuk. En waarom vindt het hier zo leuk? Gewoon de kinderen van alles doen. Wat dan? Ja, spelen en in de zandbak en de kinderen ook ponyrieën. En popcorn eten zo te zien. Smaakt het, dames? Ja? Nog heel veel plezier vandaag. En bedankt dat ik even met u mag kletsen. Hier binnen zijn ook nog allemaal dieren. En eens kijken welke dieren er allemaal zijn. Het lijkt hier wel een echt knuffelparadijs. En hier neven mij zit? Bo. Bo, du bent hier vrijwilliger, hè? Hoeveel vrijwilligers werken hier eigenlijk? 23.
23 vrijwilligers. En eigenlijk het vrije wil metwerken betekent dat ze er niks met verdient. Waarom deed ze dat dan eigenlijk? Nou, omdat ik eigenlijk het leuk vind om met dieren te werken en zo. En er komen heel veel mensen en is dan toch nog thuis in de vriendtijd toch wat nu leuks te doen en ik kan andere mensen helpen. Dus het is eigenlijk een hele goede daad door dat vrijwillig te doen. Hè? Ik wens je daar nog heel veel succes met en bedankt voor dit gesprekje. Nou Paul, is dit hier een nieuwe acte voor het hier te zien? Nou, dit is gewoon de nieuwe Ferrari, denk ik. Want Nol houdt van Ferraris. Dus zien we nog aan het kijken wat we ermee gaan doen. Oh, dus je zit niet zomaar met de autootjes aan het spelen hier. Er zit altijd een gedachte achter. Hè? Ja, dan ben ik eens benieuwd naar die volgende act. Ik denk dat we een hele goede indruk hebben gekregen van wat onze beestenboel hier inhoudt. Mag ik je hartelijk bedanken dat Ferry mocht komen kijken naar uw circus. En ik wens je heel veel succes met die nieuwe act. Ja, dankjewel. Dankjewel allemaal. Hè? Nol, let op, hè. Daar gaan we weer. 1, 2.